is een snuipstot van de beste boot. Hey, de mooi die snor snut, wat vindt er nou weer uit? De bisten binnen mij hadden boord naar de stad veen om wat boeken te keepjen. Maar Romke keep het bij de boekwinkel voor een doze vol. Ik meid ze in de beste boot extra mooie boekwinkel. Mij een etalage. Misschien wil de professor mij wel helpen. Die nacht kan Romke net zo best sliepen. Het is je zo oorse stuus in de veert. Hij draait hem een keer om en zucht naar de dozen maar nieuwe boeken. Morgen zullen we zijn kamer kunnen gaan. Alles met oors nou. De beste boord met een boekenskip worden. Ineen laat de deur stil onder het dekbed. Jette daar net wat? Dan is het weer stil. Hark, daar is het weer. Het komt uit de dozen maar nieuwe boeken. Heel stil stapt er van bed af. De professor laat hem helpen. Maar de professor sliept. Romke schoddert hem wekker. Professor, wekker. Ik ben een beetje bang. Er zit wat in de dozen, maar nieuwe boeken. Waar is dat? Oh, bestou het, Romke? Ja, ik ben het, ja. Ja, is er wat met die nieuwe boeken? Ja. Dan moeten we oppassen, Romke. Wij binnen hier in de stad. Er kan hier wat gevaarlijks wezen, hè? Wacht je, ik neem mijn nieuwste uitvinding even mee. Dat is de plakstok. Dat wist wel, hè? Een machtige uitvinding, als zeg ik het zelfs. Alles bloed er aan vasthängen. De professor pakt een lange veger. Er zit geen hier aan een veger, maar roene stikken rubber aan een plank. Heel stil sloepen ze Romke zijn kamerke weg. Het lood is er nog. De professor gaat naar de dozen met boeken. Hij had de plakstok een eind vooruit. Pas op, Romke. Pas op. Ik stek de plakstok tussen de boeken. 1, 2, 3. Ik kan wel een eindje achteruit. Waar weet wat er in die dozen zit, het kan u wel opfretten. De professor steekt de stok in de dozen en drukt op een reetknopje. De stok begint te brommen en te draaien. Het lood houdt in één op. Doch de stikjes rubber. En zoeg je haren vast. Ik heb iets, Romke. Er zit wat aan de stok. Ik viel het, hè? Hij helpt de plakstok uit de doos. Dat gaat zwier. Ohne stok hing het wat. Het slingert heen en weg. Het is een wierm, maar een grote bril op een neus. Hij beziekt het los te komen. Maar dat slag het net. Zo, Romke, wat heb ik hier? Een wierm, hè? Laat me los. Ik ben een snabber en wierm. Ik ben de boeken weer. Ik ben in een boekwinkel. En ik hou er stikkende boeken op. Dat rommelt mooi op, zo. Zeg me wel, ik hou het hier al net van. Dat bengeling al in de loft. Een boekenwierm? Ja. Hoe kom je dan op het beste boord? En wat is er in mijn dozen met boeken? Ik laat de sliep in de doos in een winkel. Meer weet ik net. En nu in de sliep hier zit ik op boord. Wat een ellende. Ik ga niet stukjes van het boek opeten. Hier is al honger. Maar nou ook maar weer. Dat is net zo makkelijk. De professor treurt op het uitknopje. Maar het gaat heel dan mis. De stok begint hudder en hudder te draaien. De boekenwierm vlucht in het rond. Ze sjuggen hem haast niet eens meer. En dan verdwijnt er maar een grote zwaai terug het ieperuit. Ze sjuggen nog krekt hoe er in een grauwe beem valt. Ik denk dat er toch wel wat mis is bij mijn uitvinding. Gelukkig kan de boekenwierm bovenuit de beem kropen. En de boekwinkel is net 4 jaar boekenwierm. Romke bezucht zijn nijste boek. Er is een stikje aanhapt. Morgen zal er om een nijboek naar de boekwinkel. Misschien zucht er de boekenwierm dan wel weg. Waar weet?